Hallo beste kringloopbezoekers en welkom bij mijn rubriek Stoffel. Dan vol vandaag weer wat meer vakantie met slommeringen. Ik zit nu in mijn tweede week. En dus weer geen filmpjes te laten zien van spullen die bij ons zijn binnengekomen die interessant zijn. Maar wel spullen om te laten zien die wellicht interessant zijn die ik heb opgesnorkeld in mijn vrije tijd nu. Want er zijn natuurlijk weer een heleboel rommelmarktjes. Ga ik graag naartoe. En zo ook afgelopen week ben ik er naar twee geweest. En de eerste was in Steenwijk op de woensdag. Ging ik van kleins af aan al wel naartoe toen ik er nog in de buurt woonde sowieso. Maar toen was het veel groter. Ook dit is weer geslonken. Het is een beetje een doorgaande trend dat al die marktjes allemaal wat kleiner zijn. In ieder geval het rommelmarktgedeelte. Ik weet niet wat het is of het misschien met het après-corona-perikelen te maken heeft. Maar dat is wel jammer, want de animo is nog wel groot, maar het aanbod is minder. Dus we zijn ook nog even een plekje zelf in geweest. En we hebben wel gezellig gehad, maar had dus wat groter gemogen ook weer. Ik heb er nog wel een paar leuke platen weten weg te halen. En Jeff Newman, Technospheres Underscores. Zit apart in elkaar, synthesizer platen. En het is niet gemaakt als één album om helemaal uit te luisteren, maar het zijn echt tracks. Hij zegt ook gewoon track 1, track 2, track 3. Tussendoor. Dus het zijn echt stukjes die je misschien onder filmpjes kan plakken of zo. Vond ik wel apart. Lobotomy. Satanic Speed Metal Ritual. Is het ook daadwerkelijk satanisch? Geen idee. Ik heb niet goed op de teksten gelet. Ik weet niet. Misschien wel, misschien niet. I don't care. In ieder geval, het is een beetje de mix tussen trash, speed en black metal. Vond ik wel een leuke combi. Klonk ook wel goed. Toranaga. Dat was een goede hoes. En dit is weer een beetje meer richting de trash speed metal. Klonk gewoon lekker ouderwetse metal. Ja, het is ook een jaren 80 plaat, dus het is ook ouderwets. Niks verkeerd mee. Municipal Waste, een van mijn favoriete moderne trash metal bandjes. Dit is hun eerste album, geloof ik, Waste Them All. Natuurlijk een knipoog naar Metallica, Kill Em All. Ouderwetse trash metal, maar dan van tegenwoordig vandaag de dag. Volgens mij Doombringer. Ik weet het niet zeker, want het zijn altijd moeilijk te lezen letters. Black metal plaatje. Ik ben zelf niet heel erg van de black metal, maar het heeft ook wel weer een stukje nostalgie. Zeker omdat we in Steenwijk liepen, daar zitten bussen. En de bussen, daar kwam ik eerder ook wel vaak. Want dat was echt het alternatieve ontmoetingshol, zeg maar, waar je allemaal bandjes kon bekijken. Stonehenge is ook van hun. Dus, en er kwamen altijd wel veel van dit soort bandjes. Dus ik hoef er niet de hele kast vol mee, maar gewoon een paar plaatjes in de collectie is niet verkeerd. Daardoor zijn we doorgereden. We zouden naar Krachenburg, meen ik. En dan kwamen we langs Vollenhoven. Zijn we nog even in een kringloopwinkeltje geweest. En daar heb ik een synthesizer plaat gehaald. Nummer 5 kom je niet veel tegen. Het is niet duur. Ook deze was een eurotje. Dus voor dat geld kun je dat nog eens doen. Maar ik heb er de klapper van die dag. Heb ik er ook weggehaald. En dat is natuurlijk, jullie raden het al. De e-transformabili. Ooit van gehoord? Nee, ik ook niet. Zoals je ziet, dit is de doos, dit is de achterkant en we kunnen hem ook nog openklappen en dan zien we hier van alles staan. Wat is nou het idee? Nou, ik zal hem even wat dichter bij de camera brengen. Je ziet er al een ruimtestation, je ziet hier twee robots en je ziet hier een soort van stormram-kasteel-combi en een hele grote robot. Nou, wat is het idee nou? Dat lijkt me duidelijk, hè? Dit is Italiaans Lego, schijnbaar. Ik denk jaren 80 als ik de doos zo zie. Ik heb er nog nooit van gehoord. Ik kon er nauwelijks wat van vinden op internet. Dit setje al helemaal niet. En als klap op de vuurpijl ook, je ziet hier al een geel stukje. Daar zitten er twee van in de doos. Ik probeerde een van die robotjes in elkaar te zetten. Toen viel het stukje uit mijn handen. Hij moet ergens in de buurt van de bank of de kast eromheen in een nabijgelegen cirkel van 2 à 3 meter liggen. En ik kan het met geen mogelijkheid weer vinden. Een van die twee stukjes zit nou in limbo. Is in een ander universum waar ook mijn lang verloren linker sokken en weet ik veel wat allemaal liggen. Zonder brillen waarvan je niet meer weet waar ze liggen. De verdwijnen dingen en dat stukje is er een van. Hopelijk kom ik hem nog tegen. Ik heb echt mijn best gedaan, maar ik ben hem nog steeds niet tegengekomen. Het idee is dus duidelijk. Je kan een ruimtestation maken of kasteel of een stormrouw of iets wat erop lijkt. En je kan er robots van maken. Een kasteelrobot en een ruimterobot. En je kan ze dus ook combineren tot één hele grote ruimtekasteelrobot. Wauw! Hartstikke leuk idee. En voor mijn gevoel was dat ook redelijk. Is het ook redelijk modern? Je hebt een Creo natuurlijk, die wel van Transformers een soort Lego-achtige figuren maakt. Schijnbaar deden ze de Italianen dat in de jaren 80 al. En wat ik al zei, van als iemand hier meer van weet. Of misschien nog een half doosje hebt liggen. Deze is niet compleet. En dat had ik al een beetje. Ik had er al niet op gerekend dat hij helemaal compleet zou zijn. Maar al die ruimtestukjes zitten er nauwelijks in. Alleen de kasteelstukken die zitten er met name allemaal in. Missen ook een paar dingetjes. Dus ik heb ook. Ik zal er even weer bij pakken. Dan
kunnen jullie een beetje vergelijken. Ik heb geprobeerd die grijze na te maken. En ik had dus niet alle stukjes ervoor, dus ik heb het zo goed mogelijk gedaan als dat ik kon. Met een beetje kleine aanpassingen. Natuurlijk pleurt er nou weer iets van af. En dat is deze geworden. Hij hoort dus eigenlijk die wielen hier ook nog aan de armen te hebben. Ik heb maar drie wielen, dus die van mij die krijgen hem gewoon bovenop de kop als een soort van aureooltje. Hij heeft beweegbare armen. Hij heeft hier een hele grote bijl waarmee hij vervaarlijk kan hakken. En hij heeft een schild waarmee hij zichzelf kan verdedigen in de strijd. Dus wellicht dat er vijandige kastelen hem te lijf gaan in zijn dagelijkse leven, ik weet het niet. Maar dit is dus een beetje het idee. Het is dus daadwerkelijk een werkende robot. Er zit niet heel veel minder bewegelijkheid in dan de eerste generatie Transformers wat dat betreft. Dus een super tof idee. Jammer dat hij niet compleet is. Nog nooit van gehoord. Weer iets om uit te zoeken. Iets apart. Hartstikke leuk. Dat was Steenweek en afgelopen zaterdag ook nog even in Arnhem geweest. En hoe zat dat nou? We zouden eigenlijk naar Wolvenga, afgelast omwille van de hitte. Hè? Dus kijken wat er nog meer in de buurt was. In Leusden zou er ook nog eentje zijn naartoe gebeld. Nee, was niet verantwoord. Veel te warm, dus ook weer afgelast. Hè? Je wilt toch even struinen, dus wat ga je dan doen? Dan kijk je even wat verder. Arnhem, die ging wel door. Nou, een stukje rijden, maar vooruit is vakantie. Dan meteen naar Arnhem toe. Ondertussen kom je dan in de buurt van Apeldoorn, zijn ze bezig met de weg. Dan zie je allemaal arme stratenmakers in de brandende zon. Zie je teer en pek gieten voor het asfalt. En dat is dan schijnbaar geen probleem. Ik zou niet graag met jullie willen ruilen, jongens. Maar voor een ronde maak je dus schijnbaar wel een probleem. Geen idee. Maar in Arnhem niet, dat ging wel door. Was ook wat minder groot dan anders is mij verteld. Was de eerste keer dat ik er was. Dus daar nog een stukje overheen gelopen. En wat gesnuffeld in de bakken. En ook daar weer met name met platen teruggekomen. Ik had nog wel één dingetje. Een power reindertje. Hier een mannetje. En die heeft een soort van... Kijk, dit is hem zonder de armor. En dit is hem met de armor. Ja, 50 cent uit 2004. Dus die had ik nog gekocht. Maar vooral veel plaatjes weer. Erbij pakken. Er zat een beetje beteuterde man, omdat die had nog niet fatsoenlijk verkocht. Omdat het zo warm was, waren er ook wat minder mensen. Maar daardoor kon ik weer leuke deals maken. En er was ook erg schappelijk met de prijzen. En daar heb ik ook vooral spul weggehaald wat ik niet kende. Zoals Stalwart. Hebben jullie een idee? Ik niet. Het klonk een beetje hardcore, een beetje metalcore-achtig. Dus nou ja, we zullen zien. Ik heb hier twee albums. Deze ken ik dan weer wel. Het album zelf had ik al in de kast van Artfag. Je zou het niet zeggen aan de hoes, maar het is een beetje de Cramps-achtig. Het is ook weer een sleazy rock'n'roll, rockabilly, punk mengeling. Lekker. Alleen die van mij, dat is weer warped. Hè. Daar zit weer een beetje een bochel in de plaat. Dus die wou ik altijd al eens een keer vervangen. Nou, je ziet al, ik heb er twee. Hoe zit dat nou? Een van de twee die ik pakte, had ik het idee dat er ook een beetje dat erin zat. Dus ik zei al tegen die verkoper, ja, ik weet niet of ik hem gebruiken kan dan. Hij zei van, nou ja, je hebt een hele stapel, we komen er wel uit met de prijs. En dan doen we die gewoon twee voor de prijs van één. En uiteindelijk, met de korting die nog maar nog gegeven heeft, heb ik deze twee er eigenlijk gratis bij gekregen. Dus ja, dan kan je de gok nog eens een keer wagen. The Walking Seeds, Earth is Hell. Gewoon goede hoes, geen idee wat het is. Meenemen, dat spul. Poop Shuffle, dat kende ik al wel. Maar volgens mij had ik dit album nog niet. Ook alweer een beetje een mix van de punk, metal en zo. Klinkt wel lekker. Een beetje een dubieuze naam, maar de muziek is goed. The Serious Drinking. Ook een goede naam voor de band. Goede hoes wel. En dat klonk als ouderwetse punk. En even kijken. De leukste die erbij zat, dat is eentje van Mahogany Rush. Die ik met name van naam wel ken, maar eigenlijk nog nooit echt wat van gehoord had. Moest kijken wat een mooie hoes, jongens. Oeh. Achterkant wat minder en het is een gatefold, maar vooral de voorkant mooi. Ik meen dat het vooral een beetje jaren 70 bluesrock was. Is het ook wel, maar behoorlijk funky. Dus leuke fonds. Nou, dat waren weer alle dingetjes die ik heb gescoord. Dus we hebben weer lekker wat te luisteren en wat op te zoeken met die e-transformabilie. Wat ik ondertussen ook doe, ben ik natuurlijk ook nog bezig. Ik zou eigenlijk veel meer ook naar het atelier moeten. Maar als het zo warm is, ja, dan ga je ook niet graag achter het glas bezig te timmeren. Ik had toevallig van het werk nog dit gitaartje meegenomen. Daar wou ik nog even mee afsluiten. Verschrikkelijk KUT-gitaartje. Ruff Rescue gitaar. En wat doet hij? Ah, een feest voor het oor hoor ik jullie al denken. Nou, dat is het ook. Typisch van wat je niet voor je kinderen moet kopen, maar wat je vrienden of je schoonouders het dan geven om je te irriteren. Er zit nogal wat kabaal in, maar
Ik dacht van misschien kan ik wat soundbites gebruiken of zo. Daarom heb ik hem even meegenomen. Als je dit bijvoorbeeld hoort. Ik vond het een beetje op een vechtspelletje klinken van eerder. Hè? Een Final Fight. Dat bijvoorbeeld voor een intro. Ik vond het een beetje klinken als een Final Fight of een Streets of Rage. En ik ben tegenwoordig, ik heb ook die Mega Drive nou. En daar zitten ook Streets of Rage spelletjes op die cassette. En die was ik aan het spelen. Ik dacht van, nou, dan kan ik misschien wel gebruiken als clip. En dan ga ik een nummer proberen te maken met dit KLO-ding. Maar gitaarspelen is met dit absoluut niet mogelijk. Het enige wat je in feite kan doen is... wel een beat, hè? Dus ik denk van ik ga hier even lekker mee aan de slag en ik heb daadwerkelijk een clip mee kunnen maken. Staat ook op mijn andere kanaal van Second Hand Harry, maar ik zal hem ook nog even hier achter dit filmpje zetten. Gewoon waar ik al zei, vakantieperikelen, je hebt lekker wat te doen. Dat was het weer voor deze aflevering, lang genoeg gerateld. Ik ga deze weer aanzetten, want ik vind het veel te warm geworden ondertussen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vind je het leuk wat we hier doen op social media, dan please like en subscribe. Volg natuurlijk ook de Kringloop op Facebook. En schroom ook niet om lekker te komen winkelen bij ons aan de Ammerstraat nummer 3 of je spullen in te leveren aan onze lokale nummer 1. Beide gesitueerd in Kampen voor alle winkel en brengt genot. Nogmaals hartelijk dank voor het kijken, tot de volgende keer. Cheerio!